Het aantal aanmeldingen voor de lerarenopleiding zit in de lift. En er zijn ook meer mannen die zich aanmelden. Op dit moment zien we dat we zo ongeveer tussen de 20 en de 25% mannen hebben op de PABO. Zowel in de instroom als in de uitstroom. Daar zijn we gewoon blij mee. En verder in deze Zeeland nu. Het is 11:55 voor de bruggen en wegen. En traditiegetrouw ringrijden op Pinkster 3. Goedenavond. Het lerarentekort. Er wordt al jaren over gesproken in Zeeland. Want het komt regelmatig voor dat er geen vervangers zijn als een leraar ziek is bijvoorbeeld. Maar goed nieuws, er is versterking onderweg. Bij de PABO, de lerarenopleiding van de HZ, zien ze een stijgende lijn in het aantal studenten. De collegezaal in Vlissingen zit sinds een paar jaar voller met studenten van de leraaropleiding, de PABO. De studie wordt steeds populairder. Ik denk dat je op een hele positieve manier echt een bijdrage kan leveren aan de ontwikkeling van een kind. Want ze zijn eigenlijk gewoon heel blij dat je er bent. Ook al doe je niet zo heel erg veel. En dat is gewoon heel lief hoe ze met je omgaan. Dus ja, dat vind ik gewoon heel erg fijn. En ze ook een onveilige omgeving te bieden. Want meestal, soms kan dat thuis niet gebeuren natuurlijk. En op school kan je dan toch als juf of meester gewoon een veilige omgeving bieden. En dat vind ik heel fijn. Hier zitten de juffen en meesters van de toekomst. En zij zijn heel erg belangrijk om het lerarentekort tegen te gaan. De PABO-opleiding in Vlissingen ziet al een tijdje een stijging aan studenten. En ook voor komend studiejaar is een voorlopige stijging te zien van zo'n 5%. Dat klinkt misschien niet veel, maar dat er meer studenten voor de opleiding kiezen is erg belangrijk. Iedere bijdrage aan het lerarentekort is er één. Het is gewoon heel goed om te zien dat het beroep van leerkracht weer volop in de belangstelling staat en mensen daar ook de pracht van zien. Omdat dat de scholen gewoon ten goede komt. Iedere leerkracht draagt weer een beetje bij. En aan die populariteit is hard gewerkt. In Zeeland en ook in de rest van het land zijn er meer PABO-studenten. We denken dat het imago van het beroep echt wel geholpen heeft. Daar is heel veel aandacht aan besteed. De landelijke overheid heeft een campagne gedaan en we zien gewoon dat het vak van leerkracht echt weer in de belangstelling staat. En bovendien is ook het salaris gelijk getrokken met het VO en sindsdien zien we ook die lichte groei wel ontstaan. Het zijn vooral juffen die voor de klas staan, maar ook mannen kiezen vaker voor de lerarenopleiding. Er zijn ook gelukkig meer mannen in de klas. We proberen echt om te zorgen voor een diverse aanwas van nieuwe leerkrachten. Dat betekent zowel meesters als juffen. Op dit moment zien we dat we zo ongeveer tussen de 20 en de 25% mannen hebben op de PABO. Zowel in de instroom als in de uitstroom. Daar zijn we gewoon blij mee. Er klinkt vooral goed nieuws, maar deze nieuwe aanwas in het onderwijs zorgt er niet meteen voor dat het lerarentekort is opgelost. Dat gat blijft gewoon groot. Er gaan meer mensen met pensioen dan er van ons uit bijkomen. Maar het helpt natuurlijk wel. En zeker als het imago van het beroep gewoon goed staat. Als iedereen weet wat voor prachtig en uitdagend beroep het is. Waar je een hele grote boterham mee kunt verdienen. Hoe beter het ook voor het onderwijs is. Want dat betekent dat de juiste mensen in het onderwijs terechtkomen. En dat straks ook op scholen alle groepen gewoon prima een professional voor de klas hebben. Zowel onderwijsassistent als leerkracht. Het eerste studiejaar is me heel leuk bevallen. Ik heb heel veel mensen leren kennen natuurlijk en veel nieuwe vrienden gemaakt. En ik vind ook dat de vakken heel leuk zijn en ze kan ze ook echt toepassen zeg maar, op stage zelf. Dus dan krijg je in de les bijvoorbeeld iets te weten wat je zelf ook kan toepassen. Bijvoorbeeld een les die je kan geven of idee. Dus dat is heel fijn. Dit is gewoon je droombaan. Ja, eigenlijk wel. En over een paar jaar zijn zij dus voor de klas te vinden. Gemeenten en provincies willen meer geld van het Rijk voor de reparatie en vervanging van wegen en bruggen in Nederland. Veel van de infrastructuur is nu zo'n 60 jaar oud en toe aan vervanging. Voor het onderhoud is jaarlijks 1,5 miljard euro nodig. Als er geen geld bij komt, gaat iedereen de gevolgen merken, vreest gedeputeerde Harry van der Maas, die namens alle provincies praat. Dan ga je dat bijvoorbeeld merken aan onze bruggen, dat we daar gewichtsbeperking moeten opleggen, dus minder zwaar verkeer. Of dat je bepaalde wegen die je onvoldoende kunt repareren, moet afsluiten voor een bepaalde periode, totdat je weer budget hebt. En dat zit heel kort bij, dus met andere woorden, dat is niet een of andere utopie van dat zou eens kunnen gebeuren. In Zeeland staan meerdere projecten op de lijst die aangepakt moeten worden. De Zeelandbrug is er daar één van. Het beweegbare deel is aan het einde van zijn levensduur en moet worden aangepakt.
Dat staat dit najaar op de planning. Maar de aanloop is er een vol hindernissen. Eerst kon er geen aannemer worden gevonden en toen die er wel was, werd het contract opgezegd omdat het te duur werd. Maar vandaag had een opgeluchte gedeputeerde Harry van der Maas goed nieuws. Want er is een nieuwe aannemer gevonden. De brugdelen zullen volgens het oude schema worden opgeknapt van begin september tot half oktober dit jaar. Oorspronkelijk zou ook het wegdek van de brug worden vernieuwd, maar dat gaat nu niet door. Het asfalt kan nog wel even mee. En dat betekent dat we bijvoorbeeld in 2027 aan de slag gaan om opnieuw te asfalteren. En de gedachte die ik daarbij heb is dat we dat wat uitsmeren over een periode, zodat de verkeershinder voor de weggebruiker zo beperkt mogelijk is. De kosten van de reparatie en asfalteren waren €5,5 miljoen. Nu alleen het beweegbare deel wordt opgeknapt, wordt de prijs €2,5 miljoen. Ze zagen er al een tijdje niet meer zo fris uit. De toiletgebouwen op de recreatie-eilandjes in het Grevelingenmeer. Maar na jaren van discussie, onderzoek en onderhandelingen is gestart met de vervanging. Maar ondanks de opluchting bij toeristen en ondernemers klinkt er ook kritiek. Want alleen de voorzieningen op de eilandjes wordt aangepakt. Terwijl de verouderde toiletten op de oevers van het Grevelingenmeer niet worden vervangen. Bij zowel toeristen als Zeeuwen zijn de eilandjes op het Grevelingenmeer erg geliefd. Een plek waar je kan afmeren met je boot en kan overnachten. Alleen heb je hoge nood, dan kom je nu nog hierop uit. De toiletgebouwen zijn al meer dan 45 jaar oud. Ja, op dit moment is het de hygiëne ver te zoeken. Dus het zijn houten gebouwtjes en ze zijn gewoon heel erg verouderd. Toiletpotten zien er ook niet meer heel fris uit. Dus die zijn wel toe aan vervanging. Staatsbosbeheer had ze liever al veel eerder vervangen. Maar heeft daar zelf niet meer het geld voor. Na jarenlang politieke discussies betalen nu de gemeenten Goeree-Overflakkee, Schouwen-Duiveland, Rijkswaterstaat en de provincie Zeeland de vervanging van de toiletgebouwtjes. De werkzaamheden zijn inmiddels gestart. Er komt echt een geheel nieuw toilet, dus ook op een nieuwe locatie. Dus betonconstructies en met een korte stalen uitstraling. Dus het wordt echt een mooi nieuw gebouw. Toch blijft de vraag waarom het zo lang heeft moeten duren voordat ze vervangen werden. Ja, het was een heel lang proces, want we zijn met verschillende partners die ook betrokken zijn. Ja, moesten we natuurlijk ook financiën in orde brengen en we moesten vooronderzoek plaatsvinden van wat is dan de beste optie om op een afgelegen eiland te installeren. Dus het heeft heel lang geduurd. Maar rondom het Grevelingenmeer staan ook toiletgebouwen. En deze zijn, volgens de ondernemers rondom het meer, ook aan vervanging toe. Toch gaat Staatsbosbeheer deze gebouwtjes niet vervangen. Ondernemers vrezen dat van uitstel afstel komt. Ja, de zorg is wel erg groot. Er wordt nu natuurlijk toch wat vervangen, daar wordt veel geld aan uitgegeven. Ja, en dan is echt maar de vraag wat er overblijft. En ik vind toch de mensen die hier aankomen, ja, dat is toch het eerste waar je eigenlijk tegenaan loopt. Dus ja, we spreken daar wel grote zorg voor uit. Ja. Dat deze toiletgebouwen nu niet worden vervangen is slecht voor het toerisme, vindt de surfondernemer. Mensen komen hier van verre van op vakantie, die verwachten bepaalde faciliteiten en die moeten op orde zijn. En we zijn anders toch bang dat mensen wellicht voor andere gebieden kiezen. Vakanties in de regio zijn wat duurder geworden, dat weten we allemaal. Maar ja, dan verwacht de bezoeker ook een mooie faciliteit en dan blijven ze ook zeker komen, maar ja, toch een stukje angst. Doordat de toiletgebouwen zo verouderd zijn, worden ze steeds vaker ook niet gebruikt. Ja, mensen komen natuurlijk een vies toiletgebouw binnen en die denken ja, ik moet wel, maar hier ga ik het niet doen. En dan zie je toch dat ze de bosjes of de omgeving opzoeken. We zien zakjes liggen, toiletpapier en soms behoeftes. Ja, er zijn hier mensen aan het recreëren, die komen voor de natuur. Kinderen die buiten spelen, ja, dat wil en kan natuurlijk gewoon niet. De klachten zijn bekend bij Staatsbosbeheer. Toch ligt de prioriteit nu eerst bij de eilandjes. De toiletten op de Vastenval is natuurlijk ook een onderwerp geweest. Maar op dit moment gaat het echt puur om de toiletten op de recreatie-eilanden. Dus het staat nog op de lijst. Moeten we nog even op wachten? Moeten we wel heel even op wachten. Eind dit jaar moeten de nieuwe toiletgebouwtjes op de eilanden zijn opgeleverd. Bij een ernstig auto-ongeluk bij Westkapelle zijn gisteravond 5 mensen gewond geraakt. Onder wie 2 jonge kinderen. Het ging rond 9 uur fout op de kruising van de Baaiweg en de Prelaatweg. 2 auto's botsten daar op elkaar. Van de gewonden zijn er 2 met een helikopter naar het ziekenhuis gebracht. Een derde gewonde met de ambulance. De Zeeuwse scholen gaan niet in hoger beroep om de treinproef in Zeeland alsnog tegen te houden. De scholen vrezen dat de proef te grote gevolgen heeft en stapten naar de rechter. Maar die besliste vorige week dat de proef door mag gaan. De scholen zeggen dat er bij de beslissing te weinig naar de praktijk is gekeken, maar ze zien in de uitspraak te weinig ruimte om een ander besluit af te dwingen.
In 2029 wordt het Zeeuwse treinverkeer 4 maanden ontregeld vanwege een proef met een nieuw beveiligingssysteem. Daardoor rijden er geen treinen, maar bussen tussen Vlissingen en Goes. En in de wijk Goes-West is woningcorporatie Beveland Wonen druk bezig met de sloop van 154 huurwoningen en de bouw van nieuwe huizen. Die woningen worden gesloopt omdat ze eigenlijk niet meer voldoen aan de eisen van deze tijd. En er waren best wel veel problemen, zoals vocht, et cetera. Dus daarom hebben wij besloten om deze woningen te slopen. Bijzonder is dat belangstellenden het hele proces vanaf een tribune kunnen volgen. Deze woningen komen uit de fabriek en die worden eigenlijk heel snel op de bouwplaats opgebouwd. Normaal gesproken een bouwtraject, ja, dan duurt het bijna een jaar voordat een woning staat. Maar nu staat hij er in een dag, want elke dag wordt een nieuwe woning gebouwd. Dus dan is dat ook leuk om van de tribune een keer te bekijken hoe dat gaat. Vanmiddag was de officiële start van het project met bewoners. Naar verwachting worden de eerste 42 woningen eind dit jaar opgeleverd. En dan de dinsdag na Pinksteren staat in grote delen van Zeeland beter bekend als Pinkster 3. En op veel plekken op Walcheren staat ringrijden dan op het programma. Zo ook in Oostkapelle. En het was een bijzonder warme editie dit jaar. Ja, een beetje warm voor de paarden ook, maar als ze maar water genoeg hebben, vroeger was het ook warm als ze plant mochten werken. En ze hoeven maar 1 keer in de 30 beurt en een keer heen en weer, dus dat gaat wel lukken. Zolang ze allemaal nog zin hebben, gaat het goed. Om de dag goed door te komen zorgen de ringrijders goed voor hun paarden, maar ook voor zichzelf. En we kunnen extra water geven en we kunnen zelf ook extra water en zo drinken, dus dan komt het wel goed. Voor onszelf een biertje af en toe, hè. En de paarden water. Biertjes voor de gezelligheid. Ik probeer ook veel frisdrank te drinken, want anders dan red je het niet zo'n dag. Maar voor de rest gaat het wel goed. Het is ook gewoon jezelf er een klein stukje aan overgeven, schaduw opzoeken en lekker veel drinken. Blauwe lucht en volop zon. De warmste 26 mei ooit gemeten in Zeeland met 29,5 graden in Westdorpen. Tropisch warm dus, kort samengevat als heet. Vannacht blijft het nog lang warm met minimaal 18 graden. Morgen iets koeler met maximaal 28 graden. De dagen erna nog koeler en ook een grotere buienkans. En je moet er met deze hitte misschien niet aan denken, aan koken, maar toch een tip. Want wat is nou beter? Je water laten koken in een pannetje of eerst in een waterkoker en dan in de pan? Op onze site en in de app het antwoord. En het bespaart je misschien niet alleen geld, maar ook tijd achter het fornuis. En hoe dat dan allemaal zit, dat dus in onze app of op onze site. Voor nu in ieder geval, smelt voorzichtig en een hele fijne avond.